Martin en Patrick, dat zijn twee collega's die er altijd voor gaan. Martin, een jongen die enorm een goede, warme stem heeft. En Patrick, die ook een hele goede zanger is. En bijna altijd de meeste vrouwen van ons verslindend. Achter het podium is het altijd zo dat Patrick krijgt altijd de meeste aandacht van de vrouw. Maar ja, goed, hij is ook het jongste. En altijd een beetje hip gekleed. En dat is Patrick. Iedereen heeft wat, weet je wel. En ik denk dat ik er meer ben van de lollige tip. Een beetje voor het lollige doen en het opbeuren een beetje in het programma. Een beetje het geschreeuw en het mensen het publiek opzwepen en zo. En wat ik net al zei, Martin is echt een van ons die... Een beetje de organisator, als er iets misgaat met het zingen, dan vangt hij het vaak op. Nou, sowieso hebben we alle drie een aparte taak, omdat we meerdere stemmerig zingen. Dus meestal zing ik gewoon de eerste stem. En Martin en Patrick die zijn altijd voor de tweede stem. Dus die zingen daar ook de koortjes. Nou, ik heb niet echt een bijnaam, maar dat zei ik net eventjes. Ik zeg, ik ben het ketelbinkie van Ancora. Aan boord hadden ze vroeger ketelbinkie, dat was het kleinste mannetje. En ik geloof dat ik in heel Nederland muziekland zo'n beetje het kleinste zangetje ben. Vroeger was dat, voor een paar jaar geleden was dat nog Gino Kraus. Maar inmiddels is hij ook alweer in de 1,70 meter. Dus jij bent de ketelbink van de Nederlandse showbiz? Ik denk het wel, ja. Als Roel van Velsen niet meedoet, ben ik dat.